In het Fries en in het Nederlands, daar hebben wij zogenaamde twaalloden. Dat zijn loden, klinkers, die stadig oorgaan in een oorklank. Oh yeah! De klank in beer, dat is de e. Die e die gaat een beetje oer in een hutje. Die twee klanken, daar ben 4 van in het Fries en die kan verhoren als wij het wat langer maken dat die klanken insteken. Dat nemen we brekking. Voor die klankverhoring verdubbelen we de medeklinker. Via fjern, stien, door, dwarren. Door, worden. In dit geval verhoren we OE in een UO. En we verdubbelen ook weer de medeklinker die erachter komt. Om aan te gaan dat we hier te krijgen aan een klankverhoring met brekking. Thank you. Goodbye. Nog beter schreeuwen leren? Volg je van januari zo een kwarte cursus Schreeuw maar Fries. Zoek op afu.nl.